Ik ben Sjoerd Zitseda. We zijn tussen Brouw en Jessen. Ik ben huisvrouw. Het hobby, daar er wat bloemen bij. We hebben een lelieballenbedrijf gehad. In 2008 ben wij daarmee stoppen. En dat hebben we ongeveer 20 jaar hebben we dat in. Jou wachten begin ik te knippen, de bloemen knippen, dan begin ik de bloemen bosken. En dan is het 9 uur probeer ik de karren bij de dik te krijgen met de bloemen. Wij hebben voor de veiling teelt. Nou, daar was wel eens een beschadiging bij, een dubbelneus. Die ben net te verkepen. Dus ik denk, als ik dat nou in de grond stapje en er komt een mooi bloem uit, dan heb ik heel goed keep, heb ik mooi bloem. Dus ja, zo is het uiteindelijk ik begonnen. Daarom hebben wij eigenlijk gezegd van, nou, wij proberen het eens maar karken bij de dik, voor de consument. En dan laten wij genieten van een mooie bloem. Vast kent net zeggen het altijd. In 2002 hebben wij zijn €2,5, makkelijke prijs. Meestal gaan altijd wel €2,5 in de bossen. Dan was het 2 bosjes €4, betaald makkelijk. En die prijs hebben we altijd houden en nou, daar ben ik wel van plan om te houden. De meeste mensen, mag ik zeggen, binnen wel te vertrouwen. Maar er zijn altijd enkele mensen bij die verknoeien uiteindelijk. Dan doen ze er een cent in het pot, ja 5 centen en nemen een paar boskenbloemen mee. Want het is een onbemand karken, er zit net in je bij. Dus dat geeft ik uit vertrouwen. Er zijn dan nog oneerlijke mensen die dat schijnt een hobby van te maken, ik weet het net. En dat doet mij heel zeer. Dat de mensen zijn kwamen zitten. En wie er al je komt bij je karken, ja, ik weet het net. Ik ben een heel soort, ja, onbekend uiteindelijk. De meeste mensen, die ben eerlijk. Nou, daar doe ik het voor. En daarom ben ik terug.